Welcome, this is the energy vibration lezing voor de tweede kwartaal voor de Maagd, zijn moon en rising sign. Het is een kwartaal van de vuurenergies en dat is passie, work. En het is meer werk aan jezelf daar is een les voor, een karmatic les voor jullie om te leren. De energy is transformation. Je gaat vooruit gaan in je leven. Je zoekt en vooruit in de situatie. Sommige van jullie komen terug in bepaalde situatie dat je zit om in voor een tijdje en je zit om te bedenken. Jullie krijgen die energie van de hermit, dat je gaat om na te denken over de situatie. Wat precies hier is gebeurd, wat heb ik gedaan, wat is mijn verwerking in de situatie. En het is een periode van een les, een karmatic les, dat je komt terug om even uit te werken met iemand dat is een waterman, waterman, weeskal of een tweeling, oké? En een vis, een kreef of een schorpionnetje. Dit is een groep van mensen die komen terug in deze leven om deze situatie uit te werken. Dus de hele periode van april tot en met juni, het is een periode wat je zit om te bekijken en na te denken om wat is hier is gebeurd en wat heb jou in de input van deze karmatic situatie, hoe heb je hier in deze situatie belanden. En dat is door je ego. En nou zit je te kijken, oh mijn god, wat heb ik nou gedaan? Oké? The number 5. Ja. Nou is het weer van zware. Number 4 is your energy vibration. And Juni is the beste maand voor jullie. Okay, number 4 is the energy vibration. And Juni is the beste maand voor jullie. Oké? We gaan even kijken bij de maanden. In de maand van april is daar een eind. Daar is echt een eind naar een situatie. En hier is een eind naar een situatie dat de 4 van zware is. En you have it double up. Rust. Het is nou een eind van een rustige periode. Seclusion is nu een eind van de seclusion. Nou moet je echt uit. Nu moet je weg van een situatie dat heeft mee te maken met een waterman, een weeskal of een tweeling. Nou komt een eind hier naar deze situatie. Omdat jullie werken samen. En nu, het is zo, het says, het was niet de juiste beslissing. Wat ik heb mezelf in terechtgekomen. Het was niet de juiste beslissing, oké? Het was niet een goede samenwerking. Het was niks productief. Het was niks dat brengt echt. Het was gewoon, ik zit iemand leven even te verpesten. En nou ga je best wel stoppen, omdat hier komt echt en zoiets als een keiharde
inkloppen van iets dat je, wow, oké, nu ga ik niet verder. Wauw. Is zoiets als je komt terug in een situatie waar je realiseert dat je bent te ver gegaan, oké? Misschien jullie vindt het was gewoon een game. En nou heb je gezien, wow, we zijn te ver gegaan. En nu zit ik in de problemen door mijn ego. Door je ego, je zit nou in de problemen. En de maand juni, de beste maand voor jullie, is een maand waar is de beste maand voor jullie, want er is zoveel dingen dat gebeurt. En de maand van juli heb je de eind van deze situatie en hopelijk een nieuwe start, oké? Ik krijg best wel de eind van een situatie en een nieuwe start. Maar voor sommige van jullie, dus nieuwe start heeft mee te maken met iemand dat is een waterman. No, dat is een vis, een kreeft of een schorpionnetje. Oké. En we gaan even hier zien wat precies gaat spelen. Dus tussen de 2 laatste weken van april en de 2 eerste week van de beginning of mei hebben jullie een samenwerking opgezet. De samenwerking heeft iets mee te maken met de 4 van zwaren. De 4 van zwaren. Dus er komt nou een eind to de rust. En nou het is tijd voor jou om echt, so it says, de rust is nou over. Nou ga je echt gaan werken. Echt een nieuwe stad gaan maken. Dus de rust is nou over. En nou ga je nou een nieuwe stad gaan maken. Oké? En dat was een situatie waar je hebt een hele tijd om door mee te maken met iemand dat is een waterman, een weeskal of een tweeling. En nou, this is now over. The seclusion, whatever de situatie is dat je zit mee te werken met deze persoon, is now over. Als we bekijken de laatste 2 weken in mei tot juni, wat zien wij hier is dat je heeft best wel regrets. Oké? Je hebt regrets. Je hebt zoiets als, ja, ik vind het jammer dat ik heb hierin gelopen, want ik lever mij niks op, oké? Zoiets als, je zit samen te werken tegen iemand en het levert je niks op, oké? Omdat je werkt vanuit de ego-base. En hier, omdat je werkt vanuit de ego-base, wat gebeurt hier is dat je krijgt een situatie mee te maken met de koningin van de cups. Dus nu, voor sommigen van jullie, je bent in seclusion voor een heel lange tijd. En nou moet je nou uit de seclusion en even vooruit gaan. Je hebt gewoon, je bent verdriet. Je hebt een soort of, waarom? Weet je, omdat de energie van de viskreef of zo is die energie van een soort of een ego base. So het is deze persoon hou vast aan iets. En so it says
die we niet loslaten. Het is een soort of een les voor jullie allebei. Oké, de outcomes van deze periode heb je de Raad van Fortune. Maar de Raad van Fortune komt op met een les. It was a karmatic lesson. It was a karmatic lesson. De situatie dat is gespeeld, het was allemaal een karmatic lesson. Oké, dus dat was een situatie dat is gespeeld met u. En iemand die was een waterman, een tweeling of een weeskal. En een vis, een kreef of een schorpionnetje. En ik ken een man of een vrouw, omdat dit is een algemeen lezing. Maar kijk, wat is gebeurd is dat daar is heel veel verdriet. Oké, daar is heel veel verdriet. Dat speelt tussen het eind van mei, begin van juli, heel veel verdriet. En de verdriet komt door de energie van heel veel verdriet. En het komt door de energie van de ego. En dat heeft mee te maken met iemand die is een waterman, een weeskal of een tweeling. Oké? En wat hier gebeurt is dat het is een karmatic lesson. Wat speelt hier is gewoon een karmatic lesson. En dit is, de periode is vol met heel veel karmatic lesson voor heel veel van jullie. Passie, het is een kwartaal voor passie. Dus vanaf april tot en met, je zoekt je innerlijke kracht en je zoekt de passie. Je zoekt wie bent je. Je hebt door deze periode, je hebt dit allemaal gezien en dat soort of a thing. Je hebt gezien de frequentie van de mensen, de situatie. Je hebt gezien de frequentie van hoe je gaat omgaan met andere mensen. En de effect dat het heeft op jou later, omdat dit is een karmatic situatie, wat komt terug om jou een les te leren. Een Raad van Fortune komt uit, maar de Raad van Fortune komt uit in de manier waar het is niet in een positieve licht, oké? De energie van Erasmus B is hier, dus vragen. Riep op Erasmus B om even in je oren te staan. Hij draagt de witte Ascension Flame. Je kan hem in je oren zetten en vraag hem in je oren te staan. En de pure licht, de pure white licht van Ascension Flame. En riep op de Seraphimi Angels ook, omdat je kan even zeggen, ik loop met Erasmus B. Ik loop met Erasmus B, oké? Voor de extra informatie dat komt uit deze lezing is dat je hebt even balans nodig. Want dit was een karmatic situatie dat je had mee te maken met deze groep van mensen. Het is zoiets als een karmatic situatie. Een karma dat moet spelen. Een karma dat een karmatic lessen met deze mensen. En voor sommige van jullie, je weet, het is de kreef, vis, kreef of schorpionnetje voor sommige mensen. Het is de waterman, weeskal of tweeling. Oké? We gaan even door naar de liefste relatie. Om te zien wat zit in de liefste voor de vrouwen boven de 40. Nieuw liefde komt voor sommigen van jullie als je bent op zoek naar een nieuwe relatie. Een nieuw liefde komt binnen voor jullie. Dus zeg maar dat je bent iemand over de 40. Nieuw liefde komt best wel binnen voor jou. Voor sommigen van jullie, je gaat even een situatie even zien en je gaat daar even weglopen van de situatie. Want je ziet een situatie, dus je bent in een relatie en je realiseert dat je partner er is geen verandering dat komt voor je partner. Je partner is niet van plan om even te veranderen.
En je gaat even een beslissing in deze periode gaan even maken, oké? Je gaat even in deze periode beslissing gaan even maken. En je gaat even hier goed over nadenken. Omdat voor sommige van jullie, het says, de situatie was echt niet duidelijk. En nu is het nou duidelijk voor jou. Als we bekijken de mannen boven 40. Het is geen goede maand voor de liefde van jullie. Vanwege doordat sommige van jullie die is gekloppen met een ram leien of een boodschappenpersoon. Een mannen of vrouw. Want er is ook same-sex relatie. Je krijgt een heartbreak. Je krijgt heartbreak. Verliefd verdriet. Liefste verdriet krijg je van deze persoon. Liefste verdriet krijg je van deze persoon. Oké. En dan voor de dames en heren. 18 tot en met 40. Als we bekijken wat hier gebeurt, is dat voor sommige van jullie kom je terecht in een leuke relatie. Sommige van jullie kom tegen je droompartner. Sommige van jullie worden heel blij in je relatie. En dit is goed. Sommige van jullie krijgen de uitreiking van de liefste in een relatie van positief. Zoals iemand gaat je aan en te gaan trouwen. Dat soort of ding. Voor sommige van jullie, sommige van jullie dat is in een relatie met een waterman, een tweeling of een weeskal. Je komt achter dat deze persoon is niet eerlijk oprecht. Je komt echt achter dat deze vrouw was niet eerlijk oprecht. En dit is een ogen. En ik ken een man of een vrouw. Oké? Ik ken een man of een vrouw. En je gaat besluiten om even echt een eind te zetten. Omdat je maakt geen meer zorgen hierover. Je gaat gewoon verlaten de situatie voor wat het is. En verder uitgaan met je leven. En dat is momenteel veel beter voor jou. Dames en heren, ik wil jullie echt wensen een zeer, zeer positief tweede kwartaal. En zoek gewoon op de beste manier om deze situatie en deze les. Zie wat heb je gekregen vanuit deze les. Omdat soms is het moeilijk voor sommige mensen om te zien wat precies is de les uit of een situatie. En dit is een periode waar je neemt de tijd om even te bekijken wat is gebeurd. Namaste, tot volgende keer.